Hey iedereen, vandaag zijn we te gast op een Adults Only Cruise. De cruiserederij Virgin Voyages van Sir Richard Branson doet het net op een iets andere manier. Op een moderne wijze, met top eten, top kwaliteit, top entertainment. Kijk met ons mee op de Scarlet Lady van Virgin Voyages.